wacht een hele mooie ontroerende film. Ik had een zus die 5 jaar oud was. Ben je bekend met het verhaal van Inge Jonker? Ik weet wel wie ze is. Het is niet zo dat ik die ins en outs weet, maar het is wel duidelijk een vrouw die heel veel doorzettingsvermogen heeft gehad en een ontzettend groot talent. En dat is wel iets wat mij fascineert. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik verwacht daar wel veel van. Ik heb er veel goede verhalen over gehoord, dus volgens mij is het hartstikke mooie film. Mr. Cope, I just read you a story. The one called Power. Mm-hmm. It's good, don't you think, Pa? Thought it was quite manipulative. A black man coming to the rescue of a white boy. Well, he comes to the rescue of the bird, not just the boy. The beauty in that story is the allegory of the bird. It represents freedom. What kind of freedom? Political freedom. Fortunately for us, blacks can't grasp allegorical writing. Wat trok je aan in het verhaal van Inge Jonker? Allereerst vond ik het een hele bijzondere, tragische relatie die ze had met de vader. Dus eigenlijk is enerzijds een soort liefdesverhaal, Inge Jonker en de schrijver Jack ook. Maar die vader die haar hele leven eigenlijk, ze wil alleen maar liefde en aandacht van die vader en dat krijgt ze niet. En daar gaat ze eigenlijk aan stuk. En dat vond ik heel ontroerend. Het geeft natuurlijk wel een soort grote verantwoordelijkheid voor naar de nabestaanden toe. Ja, dat wel. Dat heb ik ook wel zo gevoeld. Ik heb niet geprobeerd om haar na te spelen. Ik heb mijn eigen interpretatie ervan gegeven. Ik lijk ook niet heel erg op haar. Wat is je eigen interpretatie dan? Ik heb haar benaderd als een beschadigd kind. Ik denk ook wel dat ze dat was. Maar niet geprobeerd om exact zo te praten of exact zo te bewegen. Dat interesseert me niet zo. How was it to work with Dutch director? Wonderful. Well, we'd met. I came over last. God, it's almost a year ago now to meet Paula. When she talked about what she wanted to do with the script, I got incredibly interested in doing it. She had a wonderful take on the. I mean, the most important thing for me was the relationship, obviously, with Ingrid Carice's character and myself. And, I think we were very lucky that we had a female director because she had an emotional take these two people were going through, and I think it was probably better than having a man direct it because of the emotional aspect of it. So that helped me. I mean, Ingrid's life, as a liberal poet and having a father who was in charge of censorship for the apartheid regime is obviously going to create an enormous amount of drama. So, that was one of the attractions with doing the film as well. I wanted to ban the book, but my colleagues convinced me otherwise, not because they believed it had any artistic value, but because of the scandal it would have caused, considering I'm your father. My blood child lies in the gutter. That's disgusting. I am with those who abuse sex. You can say that again. According to my sources, you are having sexual relations with everyone and anyone. Jan Rabi, Ace Knieger, André Brink, Jack Cope, Eugene Maritz. Stop it, Paul. The list goes on and on. I'm the laughing stock of Parliament because of you. You're a slut. I never want to see you again. Hoe is het om in het Engels te werken? Werkt het anders dan met het Nederlands? Nee, eigenlijk is het werk hetzelfde, maar ik vond het wel heel leuk hoor. Ik zou het graag weer doen. Zou Nederlands vaarwel kunnen zeggen daarvoor? Nederlands vaarwel zeggen gaat ver, maar ik zou heel graag internationaal blijven regisseren. Zeker. Have you seen the movie yet already? Yeah, I saw it more or less finished, yeah. I haven't seen it polished, but I have seen it, yeah. I'm very pleased with it. Yeah. Ik heb het gezien, maar wel een tijdje geleden. Dus het was weer een beetje weggezakt. Dus ik ben eigenlijk wel weer heel nieuwsgierig. Ingrid, I love you. Don't let anyone ever tell you otherwise. How did you do that? You've got my heart, Jack! You don't have a heart. All I want is a home. That's all I've ever wanted. It's just a place to feel safe. Happy, Mommy. I never want to see you again.
want to become the child in your poem. I want to raise my fist and shout Africa. She was both a poet and a South African. In the midst of despair, she celebrated hope. Confronted by death, she asserted the beauty of life. Her name is Ingrid Jonker.